Een handig hulpmiddel binnen Excel en ook nog eens tijdbesparend is de vulgreep. Aan de hand van dit voorbeeld laat ik een aantal mogelijkheden zien. De maanden zijn eenvoudig in te vullen. Ik heb de eerste maand ingevuld. En ik versleep de vulgreep. Dat is het vierkantje onderaan de celwijzer naar rechts. Ook de rest van de maanden wordt ingevuld. Wil je weeknummers erboven zetten? Dat is ook al geen probleem. Week 1 is ingevuld en dat is voldoende. En ik versleep opnieuw de vulgreep. En de weeknummers worden ingevuld. Het kan ook de andere kant op. Dat laat ik met de dagen van de week zien. Ik begin bij maandag en sleep nu naar links. Via de knop opties voor automatisch doorvoeren kun je hier ook nog weekdagen doorvoeren kiezen. Als je getallen met een gelijk aantal wilt ophogen, moet je er even 2 invullen. Je selecteert beide cellen en versleept de vulgreep naar rechts. Je ziet dat het aantal steeds met 100 wordt verhoogd. Als je met 1 wilt ophogen, selecteer je de cel en versleep je weer de vulgreep. Als je dat doet, zie je dat overal hetzelfde getal wordt ingevuld. Maar als je de controltoets erbij indrukt, wordt het getal steeds 1 hoger. Als je de artikelen daaronder nog 1 of meer keer wilt gebruiken, selecteer je alles en sleep je deze met de vulgreep naar beneden. En als je er een lege cel tussen wilt, selecteer je die mee. Ook formules kun je op deze manier kopiëren. Dat laat ik in blad 2 zien. In cel E8 is de formule al gemaakt. Deze wil ik ook in de cellen eronder hebben. Je kunt dan de formule naar beneden kopiëren. De celverwijzingen worden keurig aangepast. Kijk maar in de formulebalk. Maar het kan nog sneller. Dat doe je door te dubbelklikken op de vulgreep. De formules worden ook nu gekopieerd. Vooral heel handig als je een lange lijst van producten hebt. Tot slot nog een klein trucje. Stel, je wilt in een groot aantal cellen hetzelfde gegeven invullen. Selecteer dan eerst de cellen waarin je dit gegeven wilt hebben, tekst of een getal. Typ het gegeven, druk de controltoets in en vervolgens de Enter-toets.